Hallo, ik ben Johan en ik ben van Kortenberg. En ik ga jullie nu een tof verhaaltje vertellen van twee mensen die hier geboren en getogen zijn. Een week lang volgt Manbijt rond een lokale gids door in een Vlaams dorp. Vanaf vandaag leidt Johan Gielen ons rond in Kortenberg, de thuishaven van Saïdia en Tim. Kortenberg is opgebouwd rond een steenweg, de Leuvense steenweg. Aan de ene kant staat er een mooie kerk. En aan de kerk is er een straat, de Brouwerijstraat. En aan die straat is er een huis waar alles begon. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Dit is het huis waar op 30 november 1985 een zwembad werd opgezet voor een heel mooie gebeurtenis. Dus op die dag verwachten Leen en Luc een kindje. En na uren ploeteren in dat zwembad kwam er plots een zonnekind uitgevloept. En dat kind was zo vrolijk dat haar eerste zinnetje was: joehoe! En dat kindje werd genoemd Saïdia. Zoals u kan zien was Saïdia een heel mooi schattig kindje. Met prachtige blonde krootjes. Iedereen zag haar heel graag. En in ruil daarvoor houdt zij nu van iedereen. Aan de andere kant van de steenweg is er de Witloofstraat. Erna en Erik hebben daar eens witloof geplant. En op een dag kwam daar een kindje uit met een baard. Het Tim genaamd. Dat was een unicum in Kortenberg. Tim die is samen met zijn twee zussen en een broer opgegroeid in een vrolijk en warm huis. Dicht bij de kerk in Kortenberg heb je de Elzenhoek. En aan de Elzenhoek is de Scout. De Scout is de plaats waar Saïdia en Tim elkaar hebben leren kennen. Het was wel nog geen liefde op eerste gezicht. Als kleine mannetjes, als Welp en Kabouter, lachten ze elkaar constant uit met Dikke Bertha. Maar naarmate ze ouder werden en iets meer geïnteresseerd waren in het andere geslacht, was het al eerder van Minder Dikke Bertha of Minder Stomme JV. En dan op een nacht in de tent, allee, zo denken wij toch dat het gebeurd is. Kortenberg, het centrum van de wereld, gebruikte dat als uitvalsbasis voor hun vele reizen. Eerst maakte Tim de reis naar Midden-Amerika. Als die terug was van Midden-Amerika, was ons zus juist weg naar Zuid-Amerika. Daar gingen ze met Judith en Jozef heel Zuid-Amerika ontdekken. Ze zijn daar door heel veel landen gereisd, zoals Brazilië, Ecuador, Argentinië, Chili en Bolivia. Ja, in Argentinië hebben ze zelfs mij en mijn gastgezin bezocht. Hallo. When Yelan told us that you were getting married, we decided that of course we wanted to be present. So, good luck in this new phase of your life. Congratulations from our Congratulations! Felicitaciones! Daarna beslisten ze ook eens een reis samen te doen. En dus trokken ze voor ontwikkelingshulp naar het land Burundi in Afrika. Daar zat Tim in het zaad en Saïdia deed er een virus op. Van wel voor een virus, maar van lesgeven. Dat ze terug thuis waren en eindelijk anderhalve maand toch eens rustig daar zaten, moesten ze er toch weer op uittrekken en gingen ze nog eens snel langs Nepal en India. En daar gebeurde iets heel fijn. Hoog in het prachtige Himalaya-gebergte vroeg Tim aan Saïdia: Hey, Saïdia, zou je graag een keer met mij willen trouwen? Joehoe, ja, ik
bit, I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some. Yo, dag lieve schat. Je hebt een hele toffe knuffelbeer vastgepakt. Dus veel liefde moet ik jullie niet wensen, want die is er net geopend. Maar wel heel veel geluk, want dat kun je niet kopen. Ja, prinsesje, ik heb je vandaag mogen weggeven aan uw droomprins. Ik hoop dat het niet alleen vandaag een memorabele dag wordt, maar dat je gelukkig wordt met Tim. En ik heb daar wel heel veel vertrouwen in dat jullie dat erg goed gaan doen. Hartelijk gefeliciteerd. En Tim, als je mijn dochter niet goed verzorgt, dan kom ik achter u, man. Hey, Saida en Tim. Ik hoop dat jullie gelukkig zullen samen zijn, gelukkig zullen trouwen en er altijd samen zijn. Veel groeten hier aan Tinje, ik amuseer me ervan. Yo! Hallo! Liefste Saida en liefste Tim, wij wensen jullie een fantastisch huwelijk. En een gelukkig nieuwjaar, Pasen en onze lieve hemelvaart. Doei! Dag! Ah, goed zo, Robje. Doei! Ik weet, maar ik weet dat jij het gewoon vaak goed hebt met een team. Saida en team, in naam van heel ons gezin, wensen wij u prachtige trouw en vele, vele, vele mooie jaren samen.